hebben het niet waar. Check, check. Check, shock en ontdek. In deze check zijn we straks oer. Hoe heet zo'n vogel ik alweer? In het grootste gedeelte van Friesland neemt dat vanzelfs een ooievaar, maar dan ben ik partner in Friesland, dat neemt het een... Nou, hè? Jij nou wat? Nou, ik jij het straks vol. En we gaan weer om in de tijd naar 8 december 1944. Toen waren er wat in Friesland dat generaties lang op praat was. De gevangenis waar toen vallen en 51 gevangenen konden ontsnappen. En maar de klasse in de boevenbeurs naar de baai is. Dat toen kwam groep 8 van basisschool de paardwezen uit Beestersweg. Ze bedarren uiteindelijk in Veenhuizen dat wel 5 gevangenissen kennen. Maar we gaan eerst even naar het Kwartenijs. Dat is aan de commissaris van de Koninginnen. Wat, Elske, wat is er aan? Wat is aan de commissaris van de Koningen? Als jou de cheers die Donald Duck woon had, waarom keep je wollen? De Donald Duck is er nou ook in het Friesk. Voor één keer had de uitjouwer een Frieske Donald Duck maken, om zo de Frieske taal te promoten. De avonturen die Donald beleeft gaan over typisch Frieske onderwerpen, zoals het vierleppen en de Alversterentocht. Zeker wij bijzonder. Ja, wat vind je ervan? Ah, ik vind het mooi. Wat is er nou mooi aan? Nou, ik vind het helemaal, ja, het gaat op Friesland en ja, het is ook een vis, dus ja. De Frieske Donald Duck is vreed presenteren in Sportstad Heerenveen. Als die een hawost, mag er rap bij wezen, want er binnen maar 30.000 exemplaren van drukt. Er binnen te volle gwossen in Friesland. Gwossen maakt je het land stikken en daardoor kunnen gewassen en jonge groenten net groeien. En dat kost het een protte yield. Om te zorgen dat er minder gwossen komen, wordt er nou in de aaien van de gwossen een gat geprikt. De aaien kunnen dan net uitbreid worden. Ja, doordat er het vlies in het aai daar een gatje in komt de lucht in, dan komen de aaien gewoon net uit. 10.000 aaien moeten in Friesland prikt worden. Maar dan? Ja, dit is een gwozennest, daar lezen 3 aaien in. En tot mijn grote verbazing zijn er toch 2 aaien die op uitkomen staan. Er zit al leven in. Ja, er zit nog niet een gatje in, maar ja, ondanks dat er een gatje in prikt is, komen ze toch uit. Dit gwozzenpiekje is de mens in elk geval te slim aan. Vorige week teasie weer de Frieske finale van de nationale voorleeswedstrijd op een gediek. De directeur trok zo'n verongelijkt gezicht. De toeschouwers juichen. Dit zien je beste band uit haar regio die in Jeromai. Ze lezen zo goed en zo mooi mogelijk voor. Grappige verhalen, serieuze verhalen. En de dokter komt steeds vaker. Een witte muis. Nog ongedeerd. Alles kwam aan bod. De jury hield er knap dreig mooi. Maar dan is het zover. Waar had het allerbeste voor lezen? Wat ons betreft is dat Nienke Blok. In mei maar ze meedoen aan de landelijke finale in Utrecht. Over 3 weken, 5 mei, vieren we vanzelfs bevrijdingsdag. Maar al eerder, op 15 april 1945, dat is nog zo'n 60 jaar geleden, werd Friesland bevrijd van de Duitsers en weer de Tweede Wereldoorlog gedaan. Tijdens de oorlog werden de lietse groepjes mensen die het verzetswerk deden. Ze maken illegale krantjes, ze verstoppen onderdoekers in de huis en voelden de Duitsers aan. Een van de grootste verzetsacties wie op 8 december 1944. Toen die het verzet een oerval op de gevangenis in Ljouwert en wisten ze 51 gevangenen vrij te krijgen. Er is net een schot lost bij die oerval. Door een heel intelligent plan te bedenken, wisten de verzetstrijders de gevangenis binnen te komen. In de gevangenis waren mensen vastgehouden die bij iedere verzetsacties oppakt werden en die moesten bevrijd worden. Dat er in de gevangenis 2 mensen zitten, in geval 2 mensen zitten, die heel erg wichtig waren voor het verzet. En heel veel informatie in over het verzet en namen wisten van mensen. Dus ze dachten van, nou rennen we een groot gevaar als deze mensen trotslaan, omdat ze martelen worden. Die angst weer wordt terjochten, want oppakte gevangenen waren bot onder druk zetten om oren verzetstrijders te verrieden. Daar zijn mensen vreselijk martelen, dus dat weer was en die angst weer echt wel,
ja, dat weer wel terug. Dat ze zijn van we moeten erin. Ja. De beelden die nou zus binnen wel oud, maar zelfs net echt van dat moment. In 1962, nou dus 50 jaar lang, waar de film maken dat de hele oerval in naaispelen is. Mijn list wisten de oervallers de gevangenis in te komen. In keer binnen wisten ze de bewakers te ommeesteren, zonder te zitten. Nu is er één die erheen gegaan, en er waren 2 man, zijn handen omheen en ze de pakken genomen. Het werd bekend in welke cellen de mensen zitten die eruit moesten. Ze konden net alle jaar uit, alleen zwiste gevallen. Die mishandelen werden en die misschien de deerstraf kregen of met represailles. Ja maar, nee, jullie niet. Deze man wie er destijds zelfs bij. Intussen lebt het er net meer. Dit interview is van Tolwe Ierlien. Geen van de oervallers is nou nog in leven. En Jelle Ierlien je de laatste deer. Goffe Hoogsteen. Hoogsteen vertelt je hoe het hem vielde tijdens de oerval. Van tevoren door de hinderen, door krimmel het me wel. Ik weer 24 jaar, ik weer een jong kerel en ik moet er graag even leven. Maar het ging allemaal goed. Het slagen om 51 mensen uit de cel te hellen en vrij te laten. Dat weer mooi voor die mensen. Maar ook voor de oervallers. Nou hoefden ze net bang meer te wijzen dat ze verred worden zo'n door de gevangenen. De oerval was dus een groot succes. Maar wie het nou echt een belangrijke oorlogsactie? Het was een enorme succesvolle actie, dus het straalde ik wel wat uit. Het was natuurlijk wel een prestatie van formaat. En aan de andere kant binnen natuurlijk mensen uit de gevangenis halen die het daar toch de oorlog leven. Mensen stellen wel eens de vraag van, is daar dan toch een part van de oorlog woen of zo? Hè? Van hoe groot is die bijdrage dan? Ja, dat weet ik net precies. Dan is het een lietse bijdrage. Maar voor de mensen die erbij winnen, wordt het natuurlijk van een heel groot belang. Het wier zelfs een levensgevaarlijke actie. Als het misging wien de oervallers waarschijnlijk alle jaar deersketten. Maar de oervallers zelfs, die hielden dat risico er toch verroer. We winnen geen halen, ja. Dat hebben we nog net. Ik hoop ik nou zo, bij ons gewoon niet zeggen, die hebben geen halen, maar ik hekel aan ze dat zeggen. In oorlogstijd was soms zwier op een proef steld. Dat is nou voor zelfs net zo. Hoe wist nou als misschien ek een verzetsheld wezen kist of net? Ik vergelijk het altijd maar een beetje met het Squalplein. We weten alle jaar dat op het Squalplein daar wel eens een band pesten en aan de kant zetten. En dan ben ik altijd maar heel weinig bij die zeggen van dat klopt het eigenlijk net, dat doen we wat aan. Dat moeten we eigenlijk wat zien van. Dat is ik een beetje verzet natuurlijk. En dan zie je dat er altijd maar een heel liets groepje is dat dwaat. Wakker. We moeten opschieten. We hebben nog een paar minuten. In het Verzetsmuseum in Ljouwert kist vanzelfs volle meer mijn maatje over het onderwerp. En is de hele film De Overval direct te zien. Vers zit in de cel. Het lijkt mij niet. Jim zit eigenlijk een beetje vers, hè, als kwallen. Maar die band van basiskwal de paardwiezer uit Beestersweg, die net. Want zij en krijgt lekker op uit in alle vrijheid. Naar de hele klasse in een boevenbus propt worden en dan naar de baaiers rieden. Voor deze band van de paardwiezer uit Beestersweg een leuk ritje. Maar hoeveel mensen hij in dezezelfde bus zitten met hele orengevoelens? Gevoelens van spiet van wat ze dien hier. Of lulkes om ze toch snipt wien. Maar verst wel van angst, want wat is die harm te wachten? In Veerhuizen, het dorpje in Drenthe dat de bus heen riet, binnen maar liefst 5 gevangenissen. Heel vroeger, zo rond 1825, waren tienduizenden biddlers, zwalkers, widowen en weesbaan uit de grote steden naar Veerhuizen verbannen. Ze wenden in grote gestichten. De bedoeling weer dat deze arme meisken troch hutte werkjen leerden een nijbesteen op te bouwen. En dat ging net altijd vrijwillig, maar vaak ook onder dwang. Later waren deze gestichten gevangenissen. 3 van de 5 binnen nog heel tijd in gebroek. In Veerhuizen zitten nou nog haast 1000 meisken vast.
Nou, boeventuig mag eruit. Vestzitten. Dat betekent dat het net vrij bent om te gaan en te staan en stoofworst. In het gevangenismuseum vielen de band dagelijks hoe dat is. Gids Miranda Stolze neemt ze mij in een grote kooi dat een film zien litten wordt door het strafrecht. Ik kende de band zien hoe het meesten vroeger gestraft waren. Zoals op deze pijnbank. Werd je vastgebonden en dan werd je met die katrol die er daar aan het eind zit, werd je soort uitgerekt. Als je 's ochtends wakker wordt en je rekt je uit, dan denk je, het is lekker. Maar als een ander jou steeds uittrekt, word je al langer, doet ontzettend zeer. Hè? Je spieren worden helemaal opgerekt. Dat was om te zorgen dat je zou bekennen. Ik mij ze zelfs even verjochter spelen. Welke straf krijgt het restaurant? A. 4.000 euro boete, waarvan 2 voorwaardelijk. Of B. 4.000 euro boete en 1 maand. En leren ze hoe het ontsnappen kist. Ik kan er alles aan dienen om dat voor te komen. Ja, dan moet ik ook de schuiven, kijk eens, open doen. De schoot, zoals het heet, draai ik weer terug. Om te voorkomen dat hij in het slot weer slaat. Mag de deur weer dicht? Dat is dat is best wel cool. Zit er echt opgestopt? Als je haast al eens streepjes dienen. 80 dagen. Ja, zie, dat is nog mijn kauwgom. Toen kon ze ding mij prikken, dus toen dient ze mijn kauwgom. Weet je hoe? Dat kan niet hoor. Robert. Ja, dat ben je hartstikke gelukt. De kist naar mijn boeten zijn. En ja, tralies voor de ruiten. Ja. Het is heel niets. En de doos zit op slot. En de wc zit gewoon in de kamer. Het droep net zo lekker. Ja. Maar hoe is dit voor een gevangene? Ze haar best wel vol. Maar alleen nog die wc, dat hier wel wat over. Ja, dat vind ik een beetje te erg. Maar die door. Die zit wel op slot. Ja. Maar gaat jou het gelukkig ook weer iepen. Haha, ze binnen vrij. Want vrijwezen is heel belangrijk voor een goed leven. Check, shop en ontdek! Nou even heel wat oors. Trampoline springen. Dat is vanzelfs machtig mooi op vakantie en op feestjes, maar ook als sport. Melanie die zit op trampoline springen en die leert nog Jim zien wat ze al een keer kent. Hoi, ik ben Melanie en ik ben 9 jaar en ik heb jullie laten zien de basissprongen van trampoline springen. En dan is het nou tijd van dit beestje. Wist u wat de naam is van deze vogel? Dit is vanzelfs een ooievaar. Maar wist u de echte Frieske naam is? Wat het wit? Maar het is ze. Hè? Wat er? Een harrebarre? Nee, jongen. Een jerrebarre. Harrebarre. Een mooi woord, hè? Jerrebarre. Ik ben benieuwd wat Aliet dat woord ik broekt in haar reportage. Hey Aliet, waar bist? Hallo daar, Reinoud. Ik sta hier bij een station. Maar niet een treinstation, een heel bijzonder station, namelijk een ooievaarstation. Wat een rare naam, waarom heet het zo? Nou, in het Nederlands is het een ooievaarstation. Oh! In het Fries is het een jerrebarredwarp. Kunnen ooievaars nou alleen nog maar op dit soort plakken, stations of dwarpen wijnen? Komen ze nog niet meer in de natuur voor? Ja, zeker zo. In het begin dus net. Want ze willen haast uitstoten in Nederland. Maar we krijgen nu stadig gewoon hier in Nederland meer ooievaars die we gewoon vrij een plakje zoeken en henzelf helemaal redden. Dus niet alle ooievaars waaien in zo'n station? Nee hoor. Nee. Ze komen echt gewoon weer in de natuur weer op? Ja, ze komen genoeg in de natuur weer op. Gelukkig hoor.
Maar ooievaars komen in de hele wereld voor, toch? Nee. Ja, in Afrika overwinteren ze. En waar nog meer dan? In Sint-Wurg, ik woon in Spanje, Portugal, beginnen ze te overwinteren omdat de natuurwereld weer verandert. Dus dat gebeurt dus ook. Dan krijg je dus dat als ze geslachtsriep binnen, dan komen de ooievaars weer om naar Nederland om weer opnieuw te beginnen. En wanneer ben je hier dan weer? Ja, dat hing het wel van de waarsomstandigheden. Nou, de eerste komen eind januari, februari komen ze weer om. Dus de vogels die we hier joggen, die hebben een hele reis achter de rug? Ja, de meesten wel, ja. Een ooievaar is een zweefvlinder. Die vleent op de termijn. Dus dan hoeft hij haast niet met zijn vleugels wat hij kan, dan hij let hij moet zich gewoon... dat er op een goede stroom zit en dan de wind de goede kant uit is, dan waait het er wel in. En dan? Dan wordt de aaien lijnen en dan wordt er breden. En in het nou al samen met je vogels, had hij nou aaien lijn, bindion breden nog? En daarom kunnen we er niet even inzien, zeker? Nee, dat lukt niet. Dat is wel jammer. Als wij er nou bij komen, dan zou de ouder dus wel voortgaan, omdat hij bang is voor u. Of hij valt u aan, dat zou dus ik kennen. Maar het is nou eigenlijk 4 kaart. Dan zullen de aaien ook wollen en dan hebben we dat weer. Dat willen we niet. Dat doen we dan maar nee, niet. dat moeten we niet hebben. Nee. Dus Reinoud, even op internet naar beelden zie je van nesten van ooievaars. Want die binnen wel, maar aaien. Want helaas, we kunnen ze nou niet storen. Jammer, hè? Klepperje heet dat. Ja, dat is gewoon communiceren met elkaar. Dus dat wij thuis komen sinds week goeiedag, dat doen de ooievaars dus ik. Ze praten met elkaar. Liek als wij dat doggen. Liek als wij dat doggen, ja. Nou Reinoud, nou jest het ben hele bijzondere beesten. Ja, vertel mij wat. En nou maar stel zelf even de klepperje. Hoort naar je wieken. Doeg. Hallo. Deze heerbare ooievaar die komt uit het Fries Natuurmuseum en het komt goed uit, want wij moeten correct hinnen, want ze zullen het hebben uitslovers. Weet je wat dat binnen? Uitslovers. Ik ben me aan het mooi meidje, want ik heb haast een feestje en daar komt een jongen die ik heel erg leuk vind. Ja, ben je dan bang dat het die net steensjocht als net opmaken best? Nou, eens wel ja. Bij de vrouw is het zei ja, je wil je toch een beetje mooi meidje met kleren en met make-up en zo. Nou ja, dat is om de man te lokken, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is bij u meestal zo, maar in de beste wereld is dat wel heel oors. En dat wil ik je wel eens even share, dus kom maar mij. Hier bij de Wans, de camphaan. Nou, dit is het vrouwtje. Dit is het mansje. Nou, en die mansjes die komen bij elkaar op een stuk land, een soort arena, zeg maar. En daar gaan ze dan met elkaar strijden om vrouwtjes. Dan zetten ze haar kragen en nekveren op en ze vechten met elkaar om een goed plakje in die arena te veroveren. Vrouwtje Wansen willen vanzelfs het lauwste mansje dat sterk genoeg is om een plakje midden in de arena vast te houden. De mansjes laten haar extra goed beschermen als het vrouwtje in de buurt komt. Ze drukken dan de kopjes in de groen en zetten haar kraag op. Nou, als het vrouwtje dan haar keuze maken heeft, dus haar kaart, dan drukt ze haar vlak bij het mansje het in de groen aan en dan is de keuze duidelijk. Wat nutslovers die mansjes. Ja, dat klopt. Maar wat dacht dan van de pauw? Moest de Sjen, dit mansje dat het zijn hele veren opzet. Nou, en vrouwtjes die mij dus in de beste vrouw kiezen. Nou, en die kiezen dan het beste mansje, eigenlijk het mansje met de mooiste veren, met een mooie glans erin. Dan weten ze zeker dat het mansje zoen is. Nou, en die pauw die slooft hem heel bot uit, zodat hij uitkozen wordt door dat vrouwtje. Dan is het beter regelen als bus, vind ik. Nou, vies dat? Nou ja, misschien is dat zo. Maar als het net erg is, dan ga ik me nou eerst even verder weer opmeidje. Want dan ken ik aanstek wat mansjes lokken. Orde
Ofrande manje waard het project Lekker Fit afsluiten met een grote sportdag in het Abelense stadion. Alle squallen die meedoen houden dit project weer uitnodigen. Hij stoot Rick West en hij steekt spierpijnen van alle leuke activiteiten. Na de activiteiten weer er nog een optreden van Lange Frans en koers naar een voetbalwedstrijd van Jong Heerenveen tegen Jong AZ. En de foto's zijn vanzelf te zien op www.check.hives.nl. Hast hem goed bezien? Zijn prachtige rerenpoorten, zijn schitterende, deftige, zwart-witte pak en zijn prachtige, redige snaffel van wel 10 centimeter lang. En hij is vanzelfs gek op kikkertapjes. Hey, dit weer even deze week. Na je week ben ik er weer en na je week bestoot er ik weer. En dan, houdo! Kom maar, kom maar. Ja. Não mexe.